Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Beste kijkers, het is weer zo wie het gedenkt. Hoe doet zo'n klein uitje? Ik moest een klein uitje hebben, want ik ben in het smalste stukje van Nederland alweer. Ik ben er helemaal gek op geworden. En ik ben terechtgekomen bij Limburg Plant, want ik moet weer gaan weten, Annie dat stuurt me altijd op pad. Hey Diana, wat is dat dan allemaal hier? Goedemorgen, hoi. Dat zijn de Buxussen. Ja, de Buxuston. Nee, dit is geen Buxuston. Dit is een vervanger voor de Buxus. Dit is Ilex. Ilex Crenata Dark Green. En ja, ze is nog genoeg, ze doet hetzelfde nu als in de Buxus. Alleen hij heeft gelukkig niet last van de Buxus. Ze ziet er prachtig uit. Nu rond september is de beste periode om ze nog eens even een knipper te geven. Gewoon ze aan mooi strak de windje in en ze krijgen nog een beetje shirt erop. En dat geldt eigenlijk voor bijna alle hagen. Dus niet alleen voor Ilex staan, voor taxus, voor beuken, voor liguster. Dan hebben ze mooi de windje in. Hè? Ja, en dan kunnen ze eigenlijk op de vuur kunnen ze wel mooi genoeg zitten. Ja, ik vroeg me af zo'n vorm wat ik hier zie. Moesten die helemaal zo knippen zo met die tag of groeit dat zo? Nou ja, dit is bonsai vormen dat inderdaad. Dat knipt ze altijd die shirtjes een beetje bij. En dan blijven ze ook mooi in die vorm zitten. Dat is vaak eigenlijk ook met name met siertuinen of echte blikvangers. Dat blijft zomer en winter blijft het groen. Ja, nu maken ze mooi strak. En op het voorjaar gaan ze dan wel mooi allemaal van die kleine shirtjes maken. Dan hebben ze weer een heel mooie bladerdek erop zitten. En dat blijft gewoon groen, zomer en winter? Ja, dat blijft, zomer en winter blijft er groen. Ja. Je kunt ze zelfs in een pot laten staan of in de volle grond zetten, dat kent beide. Ja. Er zit natuurlijk een hele grote. En die hebben natuurlijk ook een kleinere variant. Dus, ook heel klein wie de bonsai is? Ook wat kleiner, ja. Ik kan zo even laten kijken. Dan gaan we door zo'n kijken. Boots net van de voorkant hele grote. Kijk een ton, dit zijn natuurlijk wel wat kleiner. Hè. Die hebben natuurlijk ook wel mooi in vorm geknipt nu weer. En die blijven zo groot? En die blijven eigenlijk wie ze zijn, ja. Die knipt ze ook fijn, 2 keer per jaar knipt ze die fijne model. En dan helpt ze eigenlijk altijd zo. Ja. Dat is eigenlijk ook het doel van bonsai. Het is echt voor een siertuin. Dus het is een echte sierplant, zeg maar? Het is een echte sierplant, ja. De Buxus, dat is natuurlijk nog altijd een probleem. Buxus is altijd nog een probleem, ja. Er zijn inderdaad lui die wat de Buxus nog hebben staan, maar even goed nu ongeveer om de 2 weken een spuiten zijn. En gezien de extreem hete temperaturen wat we nu deze zomer weer gehad hebben, hebben die er ook onder te liegen gehad. En Buxus blijft altijd een heel mooi strak hekje. En daarvoor, wie ik al net zei, dat zijn geen Buxussen maar Ilexen, verkopen we die natuurlijk ook als haagvorm. Dus dat jullie toch weer even goed weer dat een volksmond bekende Buxushaagje kunnen planten. Oh, dus je kan ongeveer weer hetzelfde er neerzetten? Ongeveer hetzelfde er neerzetten. En ja, dat groeit iets sneller en kan heel goed tegen die temperaturen ook. En het blijft mooi groen, winters. Kun je het eens laten zien? Kan ik die laten zien dan? Ja. Zien ze dit? Dit zijn inderdaad de Ilex-ton voor een haagje te maken. Dus inderdaad, als die in de Buxus toe is aan vervanging, is dit een hele ideale oplossing. Die hebben we natuurlijk in verschillende gewichten. Potmaten, gewechtenmaten. Wie kleiner, wie meer dat ze er per meter moest gaan poten, wie hoger, wie minder. En dan hebben ze meteen eigenlijk ook al resultaat. Dus er zijn de mensen die willen ze natuurlijk klein houden, maar er zijn er ook die willen ze groter laten werden. En zo werden het steeds meer? En zo werden het er steeds meer. Dus en hier heb ik, als ik deze zal zitten, dan heb ik niks meer met die motten te doen? Nee, dan hebben ze niks meer met die motten te doen, dat klopt. Ja. Het is wel belangrijk dat ze dit soort planten in een zoere grondje spoten. Je gaat van zoerdere grond. Dus de grondbewerking is hier ook wel gewoon heel belangrijk bij. Als ze de grond niet goed bewerkt zijn, dan doet de plantje ook niks. Wat ik eigenlijk wel heel veel terug hoor, dat is steeds weer het woord zoere grond. Ja. Dus het is heel belangrijk dat je de grond goed hebt. Ja, het is heel belangrijk dat ze de grond goed hebben. Ongeacht wat ze gaan spoten. En natuurlijk de
periode dat ze gaat gaan sporten. We zitten nu in september. Ja, wie al zei, van de kent ze nu voor de laatste keer nog eens die Ilex-haag kent ze snoeien, die Taxishaag, die Beukenhaag. Gewoon ze aan mooi de windje rennen en ze kunnen ook een beetje shot op krijgen. Belangrijk is dat ze ook dus voeden, dat ze bemest werden. En daarna nu komen we weer in een periode dat voor ons gewoon het weer heel druk gaat worden. En waarom? De plantperiode gaat weer aanvangen langzamerhand. Dus weer gewoon dadelijk weer buim uit de volle grond halen. We kunnen weer taxissen met kluidoet gaan doen, coniferen en dergelijke. Dus eigenlijk in de periode dat de natuur eigenlijk tot rust gaat komen, is de juiste periode om weer de tuinen aan gewoon te planten. Dus dat is eigenlijk het laatste kwartaal van het jaar, als ik het goed begreep. Eigenlijk het laatste kwartaal van het jaar, ja, dan begint voor ons het drukke seizoen weer. Ja. Dus vaak tuincentra's die zijn aan op het ruimen. Je wil eigenlijk de mensen niet weten dat het najaar de beste tijd is voor buim, hagen, planten in de tuin te zetten. Ja, dat bestaat natuurlijk een groot verschil tussen de welbekende tuincentra's en wat Gieren doet. Ja, dat klopt. Dat is, daarom verkopen we ook geen potjes en pannetjes, maar alleen puur tuinproducten. Tuinplanten, tuinbomen, bodemverbeteraars, potgroen en dergelijke. En ja, het is belangrijk dat jullie zich dat realiseren, dat het gewoon de beste tijd is. Die bomen kunnen weer gaan wennen aan de grond, die zijn in rust. Langzamerhand in het voorjaar beginnen ze weer worteltjes te scheten. En dan hebben ze ook niks te maken met water geven, met al die soort zaken. En dan gaat het voorjaar in en de planten zijn aan. Ja, maar dan heb ik dan nu die boom gekocht in die put, dus die kan ik nu omzetten, zeg ik goed begrepen. Omzetten nog niet hoor. Dus wel ze nu wel schoon poten. Hè? Ze nu zegt van ik wil nu toch in de tuin aan gaan liggen, nu al in september of oktober. Dan geeft het zich uiteraard ook buim en potten. Het voordeel daarvan is die zijn goed aangeworteld nu. Dan maakt ze groen klaar en dan geeft die planten al. Dus hoeft ze niet tot november te wachten. Dus je kunt eigenlijk nu de tuin ook al opnieuw aan gaan liggen als ze wil. En met name beukenhagen. Haagbeuken, wie we net al zagen, die Ilex gedaan, vervanger voor de buxus. Zo meteen starten we als eerste met de taxis en dergelijke, dus het stuit niet stil. Dus, nee, ik merk het, het werk staat toch niet stil. Ik moet doorwerken in de tuin, als ik het goed heb begrepen. Een beetje gas geven voor aan te poten. Nou, ik heb het al gemerkt, aanpoten gaat gewoon het hele jaar door. Ik dacht dat ik klaar was met, maar we gaan door. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.